Dwars door Venray was bij de generale repetitie van de Toppers in Rooi. Op 21 april brengen Ron Barends, Don Mulders, Geert Pelzer en diverse gastartiesten een wervelende show in de evenementenhal te Venray. Ja, allereerst de vraag, wie is er op het idee gekomen voor deze show? Volgens mij de MMSK, die hebben de leiding erin gehad. En die hebben wat mensen bij elkaar gezocht die mee mochten doen aan de Toppers. Het is met een dresscode rood, hè? Jullie gaan toch weer in die voetsporen van de echte Toppers? Ja, dat gaan we wel proberen in ieder geval. Ja, absoluut. Geert, ja, er komt van alles wat voorbij. Kun je alvast iets verklappen welke nummers jullie te horen brengen of is het een verrassing nog? Nou, om nou te zeggen welke nummers, dat lijkt me niet leuk voor het publiek, maar het één ding is gegarandeerd dat iedereen die nummers kent. Iedereen kan ze meezingen, het is ook echt een feest. Het moet feest worden en dat wordt ook een feest. Allemaal bekende nummers, allemaal meezingen. Behalve jullie eigen inbreng ook artiesten. Ja, dat klopt. Er zijn een tweetal gastartiesten die komen zingen. Mag ik dat zeggen? Ja, dat mag je zeggen. Het staat op de poster. Ger Jansen komt zingen. Helle Nelissen die komt zingen. Ja. Het wordt dus één feest op die 21 april. En dat is gauw genoeg, hè? Dat is vrij snel. We hebben nog een hoop te doen, maar dat komt zeker goed. Ja. Ja, mensen moeten gewoon komen. Ik denk dit is een feestje wat Venray al lang niet meer heeft gehad. En dat is echt een feest voor heel Venray. En ik hoop ook dat ze allemaal komen. Iedereen in het rood is ook heel erg belangrijk. Absoluut. Want dat is ook de dresscode is bij de echte Toppers ook, dus bij ons ook. Mocht u nog kaartjes willen kopen? www.toppersinrooi.nl Super!